Het wie wordt maar een koude dag. Een koude dag met een stevige wind uit het noordwesten bij, het noorden. En de witte die komt vanuit het koude zeewetter. Aan de andere kant het weer nog wel prima waar om even wat in de tuin te doen. Want het weer betiden gewoon droeg. Het weer lang droeg hier bij mij in Haas. En de gong hier en daar nog wel wat buien en buikjes om. En zo is daar gewoon eens even wie het worden vanuit het noorden bij. En de komende dagen, het blijft eerst nog koel, maar er zit wel een waarsverbetering aan te komen. Ik voor iedereen die bij ons op vakantie is. Ik begin miljoen en vannacht. Allereerst bewolking en vannacht betiden rein. Soms ruint het zelfs even stevig. De temperaturen 10 of 11 graden. De wind uit het noordwesten en westen waai matig en vrij krachtig, maar in het kust- en watergebied krachtig. Morgen bewolking, eerst nog eens even rein. Maar ja, wij de maand aan het eind van de middag toch een lange, droege periode. En misschien zelfs nog wel even wat zinnen. Temperaturen morgen 14, 15 graden, een koude dag, de wind matig en vrij krachtig uit het westen waai. Dan terug naar de juntijd en in de nacht dan komt er opnieuw ruim wetter op staan. En dan op naar het fruitsjoch. Sneeuwen. Een dag met eerst rein, letterlijk droege waar. Nou, misschien ik nog wel even wat zinnen. En de temperatuur 16 graden. Een koele dag. Maar op sneeuwen ligt het beter. We kennen erop uit 19 graden, de zinnen erbij, droeg waar, ik nog wel bewolking. Op Manje ligt het nog beter, 20 graden, droeg waar, bewolking, zinnen. En dan hebben we het over een warme dag. En ik denk dat die trend tak een beetje gewoon terugzet. Dus moeten we morgen maar weer even in het waarsje.